Sataf is een oude akker in de Judese bergen westelijk van Jeruzalem. In de berg ontspringen twee bronnen, Ein Sataf en Ein Bikura, die het water leveren voor boomgaarden op de helling. In het dal voeden ze de rivier Sorek. Maar het water vult ook een aantal poelen waar vooral de jeugd vertier zoekt op de vrije dagen. In de Bijbel is al sprake van een dorp Sataf. De meeste resten die in deze streek zijn gevonden, stammen uit de Byzantijnse periode. In de 19e eeuw woonde hier een groep van zo'n 450 Arabieren. Kort na de onafhankelijkheidsoorlog gebruikte de IDF het gebied als oefenterrein voor de paratroepen. De gewassen die op de terrassen worden geteeld, waren druiven, olijven, vijgen en granaatappels. Om aan de grote behoefte aan water te kunnen voldoen, werd een ingenieus systeem van grotendeels ondergrondse kanalen aangelegd. De poelen, waarin nu wordt gezwommen, dienden als reservoir. De Judese woestijn loopt langzaam af voordat ze vlak bij de Dode Zee steiler naar beneden loopt. Deze woestijn, die bestaat uit bergen die hier en daar doorsneden worden door diepe valleien en wadi's, is ontstaan door aardverschuivingen. Veel heuvels en bergen hebben een afgeplatte top, wat goed te zien is bij de versterkte steden Masada en Herodium. Aan de westelijke zijde van de zuidelijke bergrug van de Judese bergen bevindt zich de Shefala, een rij heuvels die de grens vormt tussen de bergen en de kustvlakte. In de tijd van de Bijbel was dit gebied dicht bevolkt en diende het als buffer tussen Judea en het land van de Filistijnen. Midden in dit gebied ligt de moskee van Horkania, die voor het publiek toegankelijk is. Opvallend is de begraafplaats naast de moskee, die er chaotisch, maar ook enigszins artistiek uitziet.
Bergen liggen vol met schelpen, als stille getuigen van het feit dat deze bergen ooit de bodem van de zee waren. Maar ook de resten van de Zesdaagse Oorlog liggen hier nog als bewijs van de felle gevechten die de Israëlieten voerden tegen het Jordaanse leger. Op veel plekken in de dorre woestijn ontspringen bronnen die zorgen voor groene wadi's. Een van deze waterstromen bleek de leefomgeving van vissen die in staat bleken, net als zalm, tegen de stroom op te zwemmen. Sodom en Gomorra zijn twee steden waarvan in het boek Genesis van de Hebreeuwse Bijbel de verwoesting door God wordt vermeld. Beide steden lagen in Canaan en waren berucht vanwege de verdorvenheid van de inwoners. De naam Sodom heeft geleid tot de term sodomie, een uitdrukking voor zondige, verboden seksuele contacten, wat ook wel eens wordt gebruikt om homoseksualiteit mee aan te duiden. In het boek Genesis wordt beschreven hoe beide steden door God werden verwoest in een regen van zwavel en vuur vanwege de morele verdorvenheid van de inwoners. Aartsvader Abraham pleitte tevergeefs voor het behoud van de steden. Zijn neef Lot met zijn gezin werden door twee engelen gemaand om Sodom te verlaten en niet om te zien. Lots vrouw kon echter aan de verleiding geen weerstand bieden, zij draaide zich wel om en veranderde onmiddellijk in een zoutpilaar. Op weg terug van Egypte passeer ik de plek waar Sodom, Gomorra en de drie andere steden gelegen moeten hebben, ten westen van de Dode Zee. De berg Sodom is een berg van zout, die zich uitermate leent voor een rit met een voorwieldrijver.
747 in closing down at the location, over. 747 from Juliet, Roger.